Zo begint de vuurtoerkoepel van een midje onder de laatste etappe van Haas naar Friesland. De historische sleper, de Adelaar, had het 4 ton zwierige vaarten vanuit Zuid-Holland naar Friesland vinden. Een net alledaagse klus, zelfs voor een sleepboordkapitein met ondervinding. Dit is heel spektakel natuurlijk. Dit komt nooit voor. Bij ons is dat nooit voorgekomen, dit sleepwerk. Ik heb ooit nog wel eens een keer een pannenkoekenschip versleept. Ja, van Zaandam naar Beverwijk, maar ja, dat was een klein klusje. En het grappige is, er zit bovenop zat een hele grote bliksemafleider. Die hebben we eraf moeten halen, anders konden we niet onder de bruggen door. Dit is de koepel nog in volle naad, als part van de vuurtoer van Friesland, die het begin vorig jaar gebouwd werd. Na een grote opknapbeurt moest de koepel in 1986 wieken en kreeg een nieuwe toekomst als theehuisje aan de Veeste Wal. De laatste jaren driegen liek wel sloop, want Clemens Kei de koepel op marktplaats zette en een keper vond op Friesland. Nou, hij komt op de Midgetgolfbaan, Vlieland. En daar wordt het een kiosk. En ja, wat ook speelt om een soort openluchttheater te maken. Waar de vuurtoren centraal staat en daar, waar de gasten eromheen kunnen zitten. En ja, ook genieten van de toren en het spektakel wat je kan doen. Ontnota gie de reis oer binnenwetters, maar nou is de waardzee onbar. En dat kinderen wel eens roeger om een taak in. Maar de kapitein had maatregels na. We hebben die toren ook helemaal vast moeten lassen. Dat hij niet gaat schuiven natuurlijk aan dek. Ja, maar er zit allemaal glas in. Het lijkt me nogal een precair werkje. Ja, precies. En dan wordt glasplaten naar beneden gezakt, ook door de slingeren van het schip. Nu nog wat, maar een tijdje in de wind in de rug geloof ik. En we hebben een goede loods van Vlieland hebben we mee. Dus nou, dat komt denk ik wel goed. Dat overleeft de toren wel en ons ook. Goeie reis. Ja, dankjewel.